Hi, goeiedag. Ik wil graag de groeten doen aan iedereen. En iedereen in Ljouwen. Ja. En we binnen echt te viersen. Dat is super wel. Is die super, Het is super chill. super chill. Wel een beetje koud. En, We hebben net flinke namen gemist. Ja, Maar, dat is net zo goed. I wish you a Merry Christmas. Zingen je blikjes om de val. Toen ik je laat. Ik kan niet zingen. Bravo. Zingen O Dennenboom. O Dennenboom. O Dennenboom. Oh.